Een bijzondere vreugde, van blijdschap, van broederschap, van alle goede dingen kan je zeggen, is er in deze maand een belangrijk onderdeel die wij ervaren. En op grond van diezelfde ervaring ben ik ook als vastenaars wel bijzonder blij. Vreugde, blijdschap, vrede, wat er heerst overal ter wereld waar we moslims zijn. En ik ben bijzonder blij. Er is nog één reden meer vandaag bij mij, dat ik extra blij ben. Het is 34 jaar geleden. 34 jaar geleden hebben we strijd gevoerd binnen de islamitische vereniging. Er waren twee groepen. En de SIV zou geheel uit onze handen verdwijnen. En het is 34 jaar geleden, de maand Ramadan daar vooraf gegaan, zijn wij begonnen om te campaignen, om tabligh te doen, om de mensen te motiveren, om te blijven steunen de groep die het initiatief had genomen onder mijn leiding om strijd te gaan voeren. En de beraad van de maand Ramadan, de zegen van Allah, die heeft vanaf dat moment tot de overwinning ons begeleid. En we hebben met 35 stemmen verschil de strijd gewonnen. Het was de maand Ramadan voor de verkiezing en dat we hier begonnen in deze moskee dua te doen. En we zijn in alle moskeeën rondgegaan. En dat was de vestiging van deze daura die tot vandaag voortgezet is geworden. Ik heb de groep geleid en met medewerking van alle broeders van de SIV en met de beraad van Allah en de zegen hebben we strijd gevoerd geworden. Ik wilde vandaag dit even memoreren, was niet de bedoeling. Maar niemand denkt eraan. Het heeft een geschiedenis. We zijn bezig te schrijven of dat wij moeten weten wat er allemaal verzet is geworden om de SIV in ons handen te houden. Velen weten niet. Maar we hebben dag en nacht gestreden. Maar ik wil alleen maar dit zeggen, hoeveel zegen Allah geeft in deze maand. Het is die beraad die ons begeleid heeft en tot succes. En met succes ons werk betrokken heeft. Voorzitter SIV, bestuur, uiteraard u allen van harte gefeliciteerd met die overwinning dat we de SIV in ons handen hebben. Op zondag 30 juli 1978 was de dag van de verkiezing en we hebben de strijd gewonnen. Ik doe dua dat Allah's zegen, Allah's begeleiding met ons mag blijven, de vrede, de broederschap onder ons, in ons, met ons. En wat de islam, wat ons leert, salam tiyaraman, mag blijven tot ontelbare jaren. Dit was de boodschap van mij vandaag.
Ik hoef je niet te vertellen wat de maand Ramadan inhoudt, wat de roza inhoudt. Het is een maand waar we 11 maanden moeten wachten voordat we deze maand spreken. Met geweldige verlangens en blijdschap treden we deze maand tegemoet. We hebben het, grijp het aan, aanbid Allah en vraag zegen dat u altijd gelukkig en vredig mag zijn, zolang u leeft. Op de aarde en na de aarde, aardse leven, gaat het leven voort en nooit, het eindigt niet. De leer van de islam zegt ons, het leven gaat voort, het mooiere leven, het prachtige leven, dat volgt na de dood. Ik wens u allemaal Maher Ramadan Mubarak.